Ga jij carnaval vieren, Baba? Nee, ik blijf binnen. De sfeer zat er goed in bij zo'n 100 toeschouwers van het voetbalpraatcafé. Niet zo gek, want dat kunnen ze alle drie wel, anekdotes smakelijk opdienen. Ik op de bar staan zonder dat iemand een foto van je maakt, zal ik maar zeggen. 3 jaar geleden denk ik dat ik... Dat kan bij Shane ook. Dat maakte me wel. Kom nog een menu, joh. Tidjani Babangida, die in Limburg verblijft na het zeer ernstige auto-ongeluk, waarbij onder andere zijn vrouw ernstig gewond raakte, kon even zijn zinnen verzetten. Maar de mooiste, dan zegt hij tegen Maurice, begrijpt hij? De slechte tijden die ik nou zie, met deze avond, dan kunnen wij wel wat vertellen dat het mooi is en mensen kan lachen. Ik kan ook een beetje lachen. Ik vind het ook wel leuk, want zo kom ik ook wel heel veel mensen tegen die ik al jaren dus niet gezien heb. En dan is het wel een leuke avond. Edward Linskens uit Venray heeft van de 3 voetballers misschien wel de langste erelijst. Hij won bijvoorbeeld met PSV de Europa Cup 1, mede dankzij zijn doelpunt in de halve finale tegen Real Madrid. Ja, uiteindelijk is dat een moment wat mijn hele carrière, maar ook mijn hele leven zal bijblijven. Ik scoorde ook 2 keer tegen Ajax, dus dat was voor mij ook wel heel erg mooi. Maar qua belangrijkste voor de club is dat natuurlijk altijd zo.